Het is 3 uur. Dit is Net 5, de nieuwste Nederlandse tv-zender. We brengen u films, indringende programma's, boeiende documentaires, series en een sterke jeugdprogrammering. Vanavond om 20:30 onze openingsfilm, Oscar-winnaar Sense and Sensibility. Kate Winslet, Emma Thompson, Hugh Grant. Do you love him? I do not attempt to deny that I think very highly of him. Hartstocht. I feel I know Mr. Willoughby already. If I had more shallow feelings, I could perhaps conceal them as you do. Willoughby! Onuitgesproken liefde. Eleanor, where is your heart? What do you know of my heart? What do you know of anything but your own suffering? Bekroond met een Gouden Beer, 2 Golden Globes, een Oscar en 7 Oscar-nominaties. Sense and Sensibility. Vanavond om 20:30 op Net 5. Om klokslag 10 uur, morgen gebeurt het. Met Bernard Hammelburg. Mag ik me even voorstellen? Ik ben Bernard Hammelburg. Wellicht kent u mijn stem, want de afgelopen 20 jaar heb ik als correspondent voor Radio 1 verslag gedaan vanuit de Verenigde Staten. En wie het Algemeen Dagblad leest, heeft daarin mijn stukken kunnen lezen. Nu krijgt u behalve mijn geluid ook het beeld erbij, want ik presenteer dagelijks Morgen gebeurt het, het nieuws- en actualiteitenprogramma van Net 5. Met een team van enthousiaste, ervaren redacteuren, producers en verslaggevers brengen we in Morgen gebeurt het nieuws van vandaag, achtergronden en een vooruitblik op het nieuws van morgen. Want morgen gebeurt het, nietwaar? Ik hoop dat u kijkt. Ons team is razend enthousiast en we hopen dat u dat enthousiasme met ons zult delen. Morgen gebeurt het wordt van maandag tot en met vrijdag uitgezonden om 10 uur 's avonds op Net 5. Vanavond brengen we ook Bill Cosby en Party of 5. Party of 5. De bekroonde serie over de kinderen Salinger die na de dood van hun ouders proberen bij elkaar te blijven. Een weerzien met Julia, Charlie, Bailey, Claudia, Sarah, Owen, Kirsten, Griffin, Justin en Will. Party of 5. Vanavond om 6:10. Dat allemaal vanavond op Net 5. Maar we beginnen nu eerst met de Disney-film voor jong en oud, Honey, We Shrunk Ourselves. Volgende week maandag om 3 uur boeiende en levendige discussies over politiek, cultuur en actualiteit aan de tafel van Pam. Straks een overzicht van de programma's van Net 5.
Het is de nieuwste Nederlandse tv-zender, Net 5. In de komende 15 minuten willen wij u een indruk geven van wat u allemaal op dit net kunt verwachten. Op de zaterdagavond staan in de eerste 18 weken historische avonturen zoals Sharp en Hornblower. Deze film, die per aflevering 40 miljoen gulden kostte, werd eerder dit jaar bejubeld in de Britse pers. Hands to quarters! Hands to quarters! Enemy ship to larboard! Fire has been banned, Mr. Eccleston. Why is that colonel chasing you? He's chasing you. A full troop of French cavalry? A full colonel? Nah, they're after you. Aan eigenzinnige Nederlandse programma's geen gebrek. Zo is er wekelijks het programma De Tafel van Pam. Hierin worden op zondagavond zaken besproken uit de wereld van de politiek, cultuur en wetenschap. Onder voorzitterschap van Max Pam voelen schrijfster Nelleke Noordervliet, psycholoog Jaap van Heerden, taalkundige Liesbeth Koenen en kunstenaar Wim T. Schippers gasten aan de tand over actuele vraagstukken en dilemma's. Naast de bekende en bekroonde series Ally McBeal en Party of Five zijn nieuwe kwaliteitsseries Relativity en het Disney-succes Felicity. Of course, I realize now that it was a crazy thing to do to follow someone, I don't know, 3,000 miles. And I sort of panicked about it, but I just wanted you to know that I'm past that. And I'm totally okay with it now. I mean it, you know, because it's not really about you so much anymore. I'm here now, you know, because I'm here. Excuse me? Yeah, look, we're just up the street. We got these great offices, a great lot we got for Working for you? With your philosophy of law? piles and piles of money. I mean, if I help somebody along the way, that's great, but mainly I'm in this for the piles, the heaps, the big piles. And what would I start at? So what do you do? I'm a painter. Oh, you're an artist? Yeah, I paint houses. Oh, that's great. That's great. This is a preview, isn't it? Of how things are going to be for us. I mean, I thought with you coming back and me not going to college that we were going to do this thing together, you know? We are. Are we? Are we? Because now this feels like we're stuck here. I never said you had to stay. In Meneer Van Dalen wacht op antwoord test Martine Bijl wekelijks 2 teams op hun kennis van de Nederlandse taal. Het programma stelt hoge eisen aan zijn kandidaten. Alleen doorgewinterde kenners van onze taal maken een kans om er zonder veel kleerscheuren van af te komen. Meneer Van Dalen wacht op antwoord. De films van Net 5 blinken uit. Op zondag romantische speelfilms, op vele tv-premières. It will be of any satisfaction to you, however, to be told that I believe his character to be in all other respects irreproachable, then I'm ready to confess it. And in return for such an acknowledgement that must give me some pain, you cannot deny me the privilege of disliking him as much as I adore. This cottage. Is it impossible to believe that I want to dance with the prettiest girl at the party? Thank you. Yes, it is impossible to believe. Then you don't know me. Oh, I almost forgot. The rest of the message from David. Oh. Thanks. I needed that.
Haven't you ever wished for a completely new life, Mary? No, sir. What good would that do? I mean, suppose you were able to do absolutely whatever you wanted, with no consequences and no regrets. Then what? I don't believe there is such a thing as actions without consequences. Oh, God, no! No! Oh, God! Please, no! Who will protect you? The teacher! Who will protect you? The teacher! Who will shield you? Did you say the teacher? The teacher! Did you say the teacher? Just you! Say it! The teacher will protect you! Did you say it? Honey! It'll be okay. Like hell, it'll be okay. I will not allow this. I'll go to the Pope himself to get this undone. We weren't married in a church. Money! It would only show his disordered life to the world. It's his dying wish. We owe him at least that. You have no authority in this matter. I have his authority. Still the faithful dog, eh? He was my friend. What friend would be so cruel? What brother so uncaring? You know nothing of my brother. Mr. Rollins, if you're thinking... Easy, you can call me easy. Easy if you're thinking that Frank had anything to do with Coretta's death, and obviously you don't know very much about him. Frank doesn't go around beating people up. He prefers to use a knife as his weapon. And what do you prefer to use as your weapon? Well, why don't you search me and find out? Would it ever occur to you that maybe he didn't even do the shit? You know who did? Who did it? Come on, man. I gotta go. I'm sick. Here's my card. Got two already. You better have that checked out. In Zaal over de vloer gaan journalist Rick Zaal en cameraman Frans Bromet op bezoek bij meer en minder bekende Nederlanders. Terwijl Zaal een interview met zijn gastheer of vrouw voert, dwaalt de camera van Bromet af op zoek naar allerlei bijzondere details in de leefomgeving van de geportretteerde. Net 5 heeft met Dharma en Greg een Amerikaanse comedy van hoog niveau. Men Behaving Badly en I'm Alan Partridge zijn de 2 succesvolste comedies van de Britse televisie. What are you doing? What are you doing? Pouring the wine out. I want you to pour a little bit, let me sip it, and then pour the rest. Well, I've already poured half. It's all right. That's fine, fill her up. I'm glad we waited till after we were married. We're married? I can't believe it. Are we nuts? Yeah, but think of the great story we'll be able to tell our children. Oh, good. You want to have children? Yeah, unless you want to have them. I want to look tough for the cameras. Now, you be careful with these media people, Goody. They're all smiles until they pounce. I shall never forget going along to the Antiques Roadshow. When I slapped my family jewels on the table, the man just laughed. I've been up all night polishing them as well. In Del Arte neemt Jan-Pieter Glerum de kijker iedere week mee in de wereld van de kunst, cultuur en antiek. Naast boeiende reportages biedt het programma een rijke mix aan onderwerpen. Van human interest en lifestyle tot tips op het gebied van verzamelen, kopen en onderhouden van antiek. Net 5 biedt ook veel documentaires. Zo zijn er medische detectives en body story. En er is het veelvuldig bekroonde Children's Hospital.
You will not. She was walking with her mother in town outside a shop where they're doing some work. And some workmen were working about 20 foot above her. And a glue gun, which they were using, fell and hit her on the top of her head. Look at that blood. Blood. Okay, you hold your head still. Oh. It's not going to hurt, I promise. Dagenlang doorzocht de politie de modder en de resten langs de oever. Naast de brief en blonde haren ontdekten ze ook een paar blauwe vezels, een grijs stuk metaal, iets wat leek op kleine botsnippers en nog een bewijsstuk dat net tevoorschijn was gekomen. The sun had melted the snow away from this wall, and right against the wall, laying right on top of the leaves, a painted fingernail. Call an ambulance. The supply of oxygen to his heart cells is down to a trickle. They are forced to shut down the function which absorbs most of their energy. They stop beating. Aan beklemmende thrillers geen gebrek. Net 5 heeft de beste series. Op woensdagavond Touching Evil en op dinsdag Millennium. Joe Casper. 3 p.m. last Tuesday. Stephen Lord. 5 p.m. Saturday. Eddie Franklin. 9 yesterday morning. All of them were marked by the presence of the artificial flowers. The only other forensics identified were in the woodland areas. They were weeks or months old. Mostly eliminable. Sorry. Iedere werkdag om 10 uur een programma voor de kijker die behoefte heeft aan nieuws en informatie. Morgen gebeurt het met Bernard Hammelburg en Ton van Rooyen is een brutale combinatie tussen het traditionele nieuws en een actualiteitenrubriek. Een programma waarin zowel binnenlands als buitenlands nieuws besproken en vanuit nieuwe invalshoeken bekeken wordt en belangrijke zaken tegen het licht gehouden worden. Morgen gebeurt het blikt ook vooruit op het nieuws van de volgende dag. Engels drama van niveau op vrijdag met Vanity Fair en op de maandag Kavanagh QC. Hierin speelt John Thaw, in ons land beter bekend als Inspector Morse, de titelrol van de gedreven advocaat James Kavanagh. God, I'm out of that house. I wish it were at the bottom of the Thames. Becky, how can you dare have such wicked, revengeful thoughts? Revenge may be wicked, but it's natural. I've been treated worse than any servant in the kitchen. Een echte majoresvader. Dat zorgt voor komische verwikkelingen in Major Dad. Daarna is het tijd voor Disneyfeest met al die fantastische Disney-figuren. Dan een spectaculaire actie van The A-Team, gevolgd door een dag in het harde bestaan van de Bundys in Married with Children.